kom binnen. We gaan naar boven. En nog een trap. Ja, hier in de woonkamer is mijn studio. Ik ben nu aan het weven. Een bepaald patroon dat ik eigenlijk steeds herhaal. Ja, ik vond een keer een soort haaknaaldje om tapijten mee te knopen. En ja, toen ben ik dat ook gaan doen. Net als mijn oma vroeger deed. Ja, de kunstacademie zit dan hier in Maastricht, maar er zijn in ieder geval in mijn gebied textiel weinig banen hier. Dit is bijvoorbeeld zo'n tapijtje wat je er dan uit kan krijgen. En dit is een geweven stof waar ik een kussentje van gemaakt heb. Het is zeker belangrijk. Kijk, het gekke is namelijk dat, vooral in deze tijd van internet, dat heel veel mensen bij de aanschaf van een product eigenlijk het internet opduiken en het best wel van ver halen. We merken ook eigenlijk aan mensen die van buitenaf komen, vanuit de Randstad, maar ook vanuit het buitenland, over de hele wereld, dat mensen dat ook verwachten in Maastricht. Juist door die geschiedenis, door die historie van het maken, dat je zou denken van, ja, hier vind ik die maakindustrie terug. En ik kan bijvoorbeeld het op een andere manier doen, waardoor je weer een ander patroon krijgt. Dus als ik nou wat anders doe. Kijk, dit is eigenlijk de basisbinding in het weven. Dan krijg je meteen een heel ander effect in het garen. Ik hoop een keer wel een mooie werkruimte te krijgen of ja, te kunnen huren. Het fijnste is denk ik met andere creatieve mensen om je heen. Dat je met meerdere samen zit om ook inspiratie van elkaar te kunnen krijgen. Wij doen dit initiatief in een soort mix van oude en jonge honden. Kijk, de politiek heeft het vaak over, jij had het daar net zelf ook over de jonge ontwerpers, die moeten we hier houden. Maar er is ook een hele groep ontwerpers die al lang bezig zijn en die natuurlijk ook gewoon een recht van bestaan hebben. Het hoeft niet alleen maar over jong en oud te gaan, het moet gaan over jong en oud.